Waar tussen Marsum en Ritsenmesiel kuieren of fietsen wil, kan nou toch deze tunnel. En daar word ik volop gebruik van maken. Dus lijkt wel eens een probleem. Het verkeer behoudt hem net aan die kuierders, fietsers of brommerrieders. Sinds de nieuwe laag asfalt er ligt, zijn de auto's ook zo vrij om er gebruik van te gaan maken. En wat voor aantallen hebben we door? Nou, op dit moment valt het nog mee, maar we hebben een paar weken terug gehad dat er de eerste laag asfalt erin lag. En toen hadden we het echt over een tiental of meer per dag die er doorheen rijden. En dan wel het proberen. Van de Veen wen het deun voor de nieuwe tunnel en had er zo goed het zicht op. Zones is het dat het wel duidelijk is dat deze tunnel net voor de automobilist bedoeld is. De boten staan er net in, maar 2 keer had je er van de kant van Ritsenmesiel in rieden. Ze lezen niet goed en ze denken nog dat ze de oude ventweg kunnen gebruiken die hier vroeger een aansluiting had naar Kristallik toe, richting Leeuwarden. En daardoor proberen ze die binnendoorweg die ze vroeger ook konden gebruiken, weer te gebruiken. Maar dat lukt niet meer. Betiezing dus, en dat is net zo vreemd. Er wordt nog druk werk aan alle nieuwe routes die bij de onlist van de heer Kjerre.